Zo, welkom in Terneuzen. Je ziet welke pracht van een polderroute is dat. De rust, de wind, de sensatie, ongelooflijk. Dus nu ga ik even verder hier aan een stuk van de zeedijk en dan eindigt de video. Nog veel plezier met het laatste stuk hier in Terneuzen. Westerschelde hier, de zeedijk, dus een bijzondere sensatie. Ook mogelijk via andere routes. Dan denk ik aan Walzoorden, Bergpolder, Terneuzen hier. Ook een pracht van een route, maar dit is ook een geweldige sensatie via de polders.